Ja, Chelsea tocht een oorwaar bij de opening van het wintersportseizoen in Ter Herne. Maar toch is dat seizoen wel tegenwichtig voor een gemeente als de Frieske Marne. Het ontstaan van alle recreatietoerisme had wel plakvoen op de marren. Vandaar ook de namen van zelfs. Maar net het tweede giethoorn worden. Dat past net bij u en het zit dus echt niet in het bloed. Maar met alle respect, het is wel de tweede werkjouwer van uw hele gemeente. Dus het is tegenwichtig dat de recreanten wel komen. En vandaar dat ze welkom binnen Frus. Ja. Nou, dat is juist wel. We hopen weer op meer mensen komen naar Ter Henne. Elk jaar wacht je natuurlijk op meer mensen in Ter Henne. Maar dit jaar is het wel wat triest natuurlijk. Hè? Dat waar Rijnwetter, het is koud. Mensen die komen wel, maar net in de taal zoals verleden jaar weer. Nee. Maar we verwachten dus meer mensen en dat meer mensen zien hoe mooi Ter Henne is. En de genieten kennen in Ter Henne met activiteiten. Ja, jou bent een van de skippers van de Chameleon. Ik ben een van de skippers van de Chameleon. Ja. Voelt dat? Oh, heerlijk jongen. Ik ben de vleurste man van de hele Chameleon-vloot. Wat is daar ontwan is mijn klomp? Dus we daar klomkenzielen hebben daar. Ze maken nou wien met een bladblazer, heksjongen. Om toch nog wat wien te krijgen. Dan kun je wat met mensen wat met helpen natuurlijk. Die denken van die moeten winnen. Dan kun je wat extra bladblazen winnen houden. Maar voor de rest, ja, je moet er wat bedenken met het waar. Hè? Het Santicoor hebben we hier nog van de Jouweren. Die zongen het hier nog. Nou, het is altijd gezellig.